Jamai Lohman, vriend van de show, want hij is er iedere editie bij in de Ziggo Dome. En bij Jamai Lohman denken mensen altijd meteen aan Jamai, die jongen met die bril, idols, theater, glitter, sferen, hoehoe, haha, extravagant. Maar Jamai is gewoon veel meer dan dat. Jamai is een zanger, ja, maar ook een acteur, een presentator, een ondernemer. Jamai is een serieus groot talent, dus zo'n jongen moet je ook gewoon serieus benaderen. Zo'n jongen heeft verder niks nodig. Hey. Wow. Ja? Wauw. Ja. Hey, grote schoonmaak. Ja, ik heb alles. Dat magazijn moet even leeg. Kan ik het even kort? Ja, nee, tuurlijk. Hey, super dat je er weer bij bent. Ik kan me niet voorstellen dat je er niet bij bent in de Ziggo Dome. Heb jij nog wensen? Want ik weet, the bigger, the better. Sky is the limit bij jou. Wat wil jij in de Ziggo Dome? Alles kan. Ach, helemaal niets. Ik hou niet zo van poespas. Jij houdt niet van poespas? Nee. Nee? Ik wil gewoon eventjes terug naar de basis. Gewoon clean. Ik en mijn stem. Dat is toch meer dan genoeg? Terug naar de basis. Oké. Okay. Maar verder geen extra dingen? Geen extra mensen? Oh nee, geen mensen. Nee. Ik wil echt gewoon eventjes gewoon... weer terug naar de basis. Verder niks nodig. Oké, check. Qua eten in de kleedkamer, want ik ken jou, je houdt er wel van. Lekker eten, lekker toetje, dus lekker stukken vlees ook al. Nee, ik ben vegan geworden. Ja, oh, nou, goed. Ja joh, vegan. Ik eet alleen nog maar planten. Gezond ook. Ja. Verder helemaal geen mensen. Nou, eigenlijk niet. Ik moet ook weer verder. Nee, oké, maar even verder. Verder helemaal niks. Noppes, lekker clean. Lekker clean. Nou, trouwens, nee, ik wil wel wat. Een Braziliaanse steel drum carnavalsband met limbo en samba danseressen. Nou, weer talking. Nou ken ik je weer. Met glitters en veren. Oh, nee. Ik hou niet van poespas. Ja, ik hou niet van poespas. Maar goed, ik moet echt weer aan de slag. Ja. En ja, we bellen nog wel. En, ja. Oktober, hè, is het. Ja. Helemaal gezellig. Een Braziliaanse steel drum carnavalsband met limbo en samba dansen. Nee, dat is verder geen poespas inderdaad.